fun day. Tramai karen a second Sunday. Dan we bigge bar vanaf post 1. De markt, Wall Street. Dem bus, pick-up truck en taxichauffeurs. Alla den controleurs voor TCT. Mevrouw Joyce Blokland met barbecue apart. De comic you. Sa subscribe. Tapa YouTube channel. En je volgt voor a Facebook page. Voor de colonies. Bekeken, ready. Na a decologie. Afgestudeerd van decologische faculteit. Gespecialiseerd in die decologische wetenschappen. Master in decologie. EGG. Gecertificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig, gezellig gezegd, in UAG-programma. Tapadek. En dan im geberekend taki een onderzoek in Atori. Die gebeurt dat binnen een Zuidgrens voor I Love SME Suriname. Want dat we naki wap chimpis kaart kennis met spoed. Suriname grens ten zuiden aan. Zo. Brazilië. Zie, wanneer je niet had opgelet op school. En hoe wordt de zuidelijke grens gevormd? Je check a scripture. Nee, dat no schreef in a scripture. Daarom ik decologie, een programma die a tapadek na informatie die je kiest zien. En je wordt er een beetje wijzer uit. Wordt gevormd door het grensgebergte, het Akarai-gebergte en het Humak zuiver zo. Maar ik geberekend dat dicht bij een Zuidoostgrens. Daar hebben we het dorp Maripasula, waar er ook een goudwinning wordt gedaan. En ik geberekend dat de Sanda Marie, Moxie de Frans Soerdati, het draai patrouille daarbij, voor voorkom elke vorm van illegaliteit. Lek van reinforcement besinging. Elengbere systema unetai. Dat wil zeggen, er worden geen illegale praktijken geaccepteerd. De no acceptering. Nee, de no acceptering. Maar, im geberekend taki den garimpero. De man dat ne skenta kunada. Deke Willem Seng, ze maken zich met niks druk. Dus dat de man bij mekwa filon. En misap tak no de adel den garimpero se evolvo. Lees haar tekening ba. Met een filon bedoelen we een tunnel. Dus de mij dikkie go in agrong en in a decologisch faculteit. Dat begiatorikba dat wanneer je in een tunnel gaat, nemen meestal de tunnelwerkers een vogel en een kooi mee. Waarom? Zodra er gebrek aan zuurstof is, dat een kanarie dat het draaiberen. En if een kanarie draaiberen, dat you, like libisma, dan moet je heel snel als Speedy Gonzales, André, Ibrahim, moet sneller uitgaan. Zo. Maar, Arki, zie. Luister, hoor, kijk, begrijp en verstaan. In een onderzoek naar een doodsoorzaak per 3 Frans Soerdati komt Saabigi Faya. Dat de man gaat ervan uit dat eigenlijk desmadape bedoel een goudwinning met het behulp van chemische stoffen. Dus de man gebruikt chemische stoffen voor kan fena go to. En daarom ik de gassen ben kon de vrijdape. Dus tijdens een vernietiging in totaal 9 Soerdati kon de onwel, maar 3 ding komt Saabigi Faya. Saritori. Maar de dood van de militairen daar te Maripasula is officieel vastgesteld als een ongeluk. Jammer genoeg, Saritori, driften komt Saabigi Faya. Je leest haar tekening en volvo. Tapadek. En dan im geberekend taki no de. Dat we doen wat belief verzoek tap alle desma in a verkeer. Kijk, luku meneer Polak schreef van boeken. Hoe rij ik toch weer Arki? Stel je voor, misschien heb je een rijbewijs gekocht. No skrekkie. No skrekkie, want de klerenkast lighter vloed. En wanneer we zeggen klerenkast, dan bedoelen we mensen zonder rijbewijs die toch participeren in het verkeer. Tapa dek we karden. Kleren. Zo, dan had ik de wakaman verstaan, maar tak ik ba toe tak kleren. Oké. Maar ik geberekend tak, wist je nou op een rijbewijs, of stel je voor, kan de je bijna start een rijbewijs, want je weet, soms is bijna alles te koop. Dan geberekend, dat je baya boek of meneer Polak. Baya boek, hoe rij ik veilig en behoorlijk aan in wat agu staat weet tang. Bijkans 100 bestuurders beboet voor het negeren van verkeersborden. Aan negeren van verkeersborden. Zo, tijdens controles in een week tijd is gebleken dat bijkans 100
deelnemers aan het verkeer de verboden links en verboden rechts afslaan gewoon negeren. Dat want taki na orno lees den tekening TAD tapadek. En dat is mi baarde maar voor MSD. Zij zit aan verkeer. Bikers unit in de stad. Wel, de motorsurveillance dienst MSD heeft in de week van 7 tot en met 13 juli 415 verkeersovertreders beboet. En no onderschatting. Als je komt vanuit Meestraat, hier heeft ze een bocht voor ABC. Richting Noord, isabi to ipsa bocht kon Noord. Tak yo komit Marius Rus, hoe mi die kras pipi hoe die mi kras tilia die aber pedape. Dat if je correct kon door Dr. Sophie Redmondstraat, dan mag jij niet recht doorgaan. Het is verplicht linksaf. Maar desondanks de mij steek over en de mij go rechtsaf. We MSD bet na leta ho die mikras pipi. Let na aber pedape. Is het dat timing belt. Zolang je rijdt, goedendag. Kunt u even parkeren, rijbewijs en bescheiden. U bent ervan bewust dat u een verkeersovertreding... Maar je was gewend het te doen, toch? Ik ben Gwendoline, toch? Maar nee. Je zag dat bord, maar deed gewoon wat je wilde. En ano in wan agu staat wetang zo. Je leest haar tekening en volvo. Dus bijkans 100 bestuurders beboet voor het negeren van verkeersborden. Niet aan 100, naar 415 overtreders. Jee, batori. Dek. En dan ook Jeremia tak Saritori kon gebeuren aan de Martin Luther Kingweg. Want een autobestuurder die bij Luku plank agas 6 uur in Amundsenblad, dus 6 uur 's morgens, dan we aanrijding kon ontstaan aan de Martin Luther Kingweg. Door het allemaal vasengi wagi, saberei let nefesi, las controle, door het te nakanga stroompaal dat pe die no boygis refi. Die stroompaal zag die auto aankomen. Maar jammer genoeg als stroompaal nog die voorrang. En dat met het noodlottig gevolg. Dus hem gebreken dat je de bestuurder die zie. Kon de 40ste verkeersdoden die sa abigi fayagba fayar die zie. Daarom ik me doe een beleefd beroep no tapu. No redelijk i ede no da wang. Omdat enough op haastige spoed is nooit aan zelden. Is nooit goed. En je koopt ook zelden wat je ambulance naar scoot mag op haast wel voor Dorothy. Maar je aan de ambulance, je aan de scoot, je aan een bijzonder verkeer. Hou je aan de verkeersregels. Maar van deze plaats uit condoleren wij de nabestaanden. En wensen ze heel veel sterkte toe. Saritori. Tapadek. En Juventus Sabrina Takmi TAD. Ex-Dragon King, a man van dek, is habito a late night walk, nanga a midnight swing. They sap Aladdin Princess, Aladdin Queen, Aladdin Kings en Queens tapat dek. Je begrijpt wat ik bedoel. Dus dat die Miko Jeremia, op Tori zou gebeuren na pontmoord. Want het leek wel een moord op pont, tak uyer tak wan kase elk sol kon burning spier. En vermoedelijk, Arki Boom. Vermoedelijk want natore, chatori, mektori, gerstori, mek sons mali baby gepori. Je begrijpt? Arki no arki. Tori, chatori. Mek bijna, oké, mek tramaneng en trasmanes ref begin pori. Want do be koere mia taki tap a Facebook. Dan op je foto be circulair lek wan tingi foto. Tak ai wakti, zij heeft het gedaan. Na eng, na suma, na prinses Cobra, broma op mitak. Mitak mi mister skrik mitak na ernstig goede. Jere, mami net taksan niet zomaar. Nee, u net taksan zomaar. Dus do doa decologisch onderzoek. Bakadimikis wan chat. Tak e decoloog onderzoek atoriere. Wana voor de dal van niemand. Zomaar van niemandal. Porningen ticket was maar. Mitak san sappers is wel arki ano Miranda. Tak zo. Nee, dat heb ik niet ik gezegd. Maar uit onderzoek van de politie is gebleken dat in het geval van pont buiten. Pewa osso ben kombron aan de Petersweg. Pewa youth sedation bekom saabigi fire. Dat er geen opzet in het spel is. Dus Aladdin speku. Memu. Waar er werd aangegeven dat kan de vermoeden de dat na Prinses Cobra ben broma dipi. Nee, voor alle duidelijkheid. Uno gisma porne zomaar. Want schreef een justitieel onderzoek van de politie. Geef aan, het is niet zo. Dus do tapanga tori. Je begrijpt, ja, me bedoelt ook zo. Wanatori, chatori, met soms smanningen kompori. Je leest haar tekening en volvo. Tapadek. En dan im geberekend dat Suriname protesteert fel, Dus wat samen mevrouw Yildiz Beugel Polak bedoel Curtis. Wat ze is ook moe. Is ze moeder of nog moe? Aarkis eigen gebeuren nou. Suriname heeft ferm tegen financiële en economische sancties die opgelegd zijn tegen Cuba en Venezuela geprotesteerd. Dat zegt Yildiz
Yildiz Bigli Polak in een toespraak die afgelopen weekend is gehouden te Caracas, Venezuela. Im gebruikt taki NAM, sumana NAM Suriname, nee aan een Suriname, na een non-aligned movement. Nou, dat is de niet uitgeleende organisatie, nee, aan een niet uitgeleende, na niet gebonden, dan wat ik une taekwondo na een noas ma une bemoei zo. Want im gebruikt taki, dit is nou een voorloper, tap een voorbereiding voor een summit ze ook komen te wanen, de 25 en 26 oktober te Baku, Azerbeidzjan, bij eigenlijk een toren of taxibedrijf. Maar im gebreken dat koebrokken even die volksmuziekschool voor verstaan precies. Want een programma die stappa dek. En een programma voor scriptures aan uit de Bijbel. Nee, we dealen met de actualiteiten die gebeuren in Akondre. En ook zo in de grond dat betrekking tot alibi voor mij. En you hier in I Love SME Suriname Akondre Pewetang. Je hebt dit ook zo. Wat is een sanctie? Wat is een sanctie? Een sanctie is een strafmaatregel op het niet naleven van een regel. Dus like een verkeersbord schrijf je, verboden rechtsaf. En je gaat rechtsaf, daar staat MSD daar voor die sanctie. Begrijp je? Het is geen financiële economische sanctie. Nee, het is direct een boetesanctie. Je vier, zei je. Begrijp je? Zo. Maar, im gebreken taki, bij landen onderling, dan heb je ook bilaterale samenwerkingen en bilaterale taki van de kondre en ook tussen toekondre en multilateraal en een multidansal crew. Multi dus is meerdere, je hebt een faculteit, we hebben ook een dus meerdere landen, hoe die landen met elkaar omgaan. Wel, dan heb je een bepaalde code hoe jij je moet gedragen als land. Daarom heb je bepaalde regels die internationaal zijn, die eisen dat jouw land een bepaald, die een bepaald gareel. Niet allemaal hoe we brokken die fika staan voor. Daarom in het Venezuela, dat betekent we hebben een onbeschaafde buurman. Echt, weet je wat hij heet? Maduro. Serieus. Hij is onbeschaafd, hij schopt zijn kinderen, hij slaat zijn vrouw, hij poept op het erf. Hij gedraagt zich helemaal niet. Dat wij van de buurt hebben gezegd, kijk, weet je wat? Uno mok zien aan buurman. Nee, dus je moet je kinderen niet daar laten gaan spelen, want is toch, die kan bis worden. Je begrijpt? Nee, we gaan torlijk van torde. Want een buurman dat hij misdraagt zich. We willen die kinderen niet daar laten gaan spelen. Dan weet je wat onze sanctie is? Als buurt zeggen we, luister, wanneer we iets organiseren, dan moet hij niet komen. Want anders heb je gedraging. Nee, dat kunnen we als buurt zeggen. Wanneer we een activiteit hebben, dan nodigen we gewoon hem niet uit. Snap je toch? Nee, dus als dat nou een buurtsanctie is, Sabi, wij als buurt kunnen dat bepalen. Een buurman dat neergedraging, hij kost dat takkie, we willen hem niet hebben op die feestjes, we nodigen hem niet uit. Dus dat is nou een sanctie in de vorm van een buurtorganisatie. Maar even kijken op een internationaal niveau, dat op financiële en economische sancties, waarbij wij geen zaken met je doen, wanneer jij bezig bent jouw burgers in jouw land te mishandelen, dood te schieten, wanneer ze protesteren, je trekt de suroto, begrijp je, dat internationaal, dan kunnen er sancties tegen je komen wanneer je misdraagt. Nee, dus is dat een programma Tapa Dek, een decologisch faculteit, aan een nonsens langs de straat, na original takisei gebeur, we speed kogi meki malisa tekening en volvo. Dus dat de internationale sancties zijn de opgelegd tegen Cuba, nanga Venezuela, dat im berekent dat Sranang Jompo bemoei in Atori. En dan zeggen voor Yildiz Beugel uit. Yildiz Bigli Polak, dat is zich ferm uitgelaten erover. Want ze is van mening dat Sranang non bemoei. We moeten kijken naar de soevereiniteit en respect hebben voor de territoriale integriteit en een vreedzame oplossing hebben door dialoog en non-intervention, non-interference. Dus wiens buurman naar buurvrouw broken kaak, naar buurman naar buurvrouw de zaak. Nee, even serieus. Nee, zeg voor God. Echt. Nee, echt ernstig. Nee, echt met geen bakken. Dus wie is buurman naar buurvrouw? Brok en kaak naar buurman naar buurvrouw den zaak. Leven we als geciviliseerde mensen. Dus je begrijpt wat ik bedoel. Dus naar zeggen voor mevrouw Yildiz Bigli Polak, dat unom bemoei. Dan mogen wij niet bemoeien. En Suriname natuurlijk, mevrouw Yildiz Bigli Polak praat als minister van Buitenlandse Zaken van onze Democratische Republiek Suriname namens het land Suriname. Dus dat is het Surinaams standpunt dat gebracht wordt dat we eigenlijk moeten gaan voor een oplossing met non-interference. Dus buurman en buurvrouw brok en kaak, maar naar buurman en buurvrouw de zaak unom bemoei.
We moeten respect hebben. Nee, het gebeurt niet in onze land. Dus laten de mensen het zelf oplossen. Dus dat is eigenlijk die aanpak. Sernang no one bemoei in atori. Dat nou eigenlijk lijkt van mevrouw Yildiz Beugel, Bigli Polak, Chara Tori Kong. Maar in gebreken tak, die andere landen hebben sancties aangepast tegen Venezuela en tegen Cuba. Per geef aan dat if you no kenki een model, if you no go om anders naar een buurvrouw, dan moet je niet met ons praten. Begrijp je? Als je niet ophoudt om je kinderen te schoppen met je safety boots, dan moet je... Dus al dat soort dingen hebben die landen als sancties toegepast tegen Venezuela en tegen Cuba. En daar is Suriname. Akondre Pewetang naar zeggen van Yildiz Beugel, Bigli Polak, geen voorstander van. Saranantak nee, unom bemoei. Je leest tekening en volvo. Tapadek. En dan u kon kies Saritori. Jammer genoeg, u pot drempel dape. Maar u kon staan voor tak is de tap asrana liba. Dan was san kon gebeuren ten hoogte voor Suralco. Pe eigenlijk wan boto kon lastcontrole. Mopo fa passi. Nee, moto fa liba. Door een lange tapa oever. Gwego vast in een grang. Waarbij u kon Jeremia tot en met nu toe. Dat 2 personen het leven zouden hebben gelaten. En eentje nog in kritieke toestand is opgenomen. Maar ja, tot en met nu toe. U leest nog een tekening over de personalia. Maar zou kon je inberen inkringen. Taki na Orange Family. Kon las wasma. Maar hem geberekend tak we wakti officiële berichtgeving. Want zie de krantenkoppen. Dat we zitten timing belt te wakti. Maar er vast van deze plaats uit. Dat we begin condoleer de nabestaanden. Voor de smaris die komt sa abigi faya. En wensen heel veel sterkte toe. Saritori. Tap. Dek. En Facebook Ushina Eastern Atoripe met actiemisrevi. Dat het is zo warm nu. En je wil jezelf graag gaan verkoelen. John Potjublum in a watra. Maar hem geberekend taki. Asangelijk na lunchtime giden pirana. Want tapa Facebook. Want de foto is circulair. Pe amandis volgens mij no man doi wan balmoro. Want den piring tek wan hap poer uit a doi. Gelukkig na uit a doi no mo de man tek wan hap. Maar hem geberekend tak officiële berichtgeving about atorisi. Wo Jeremia ete. Maar bigi Warsko. Alla des mano. Sawan tek wan duik. Hey, tek a duik chin somoro slow. Liever blauw water in plaats van rivierwater. If je leest op tekening en volvo. Tap. Dek. En Glenn Snow. Besting wa pokutaki. Saka na isri ginau de boy Sri. Faya na isri ginau de boy. Faya na isri ginau de des. Kap dat ding. Kapeng. Minatro bimi kapu kaba. Suma bestinga dat. Hey. Orange mi. Minatro bimi kapu kaba. Ik heb geen ruzie. Ik heb al gekapt. Bij Arki volgens mij denken die mannen zo. Wel, illegale houtkap is verantwoordelijk voor 10% van de totale houtproductie. Naar schatting. Volgens mij is het heel schattig gedaan. Naar schatting van de Stichting voor Bosbeheer en Bostoezicht. SBB, niet Surinames beste boeven. Dat is de illegale houtkap in Suriname ongeveer 10% van de totale houtproductie. Dus 10% voor alle den bonsa die mij capturen na elengbere systeem. Je begrijpt wat ik bedoel? We arki, zie, luister, hoor, begrijp, kijk en verstaan. Los voor een financiële schade. Want sankot illegaal nepai belasting hebben we ook nog schade aan het milieu en de natuur. Want doordat Asar nee gebeurt op de aangegeven wijze, dat abusi ne kieskans herstel en abusa noa so busi met die denaini. Je begrijpt wat ik bedoel? Zo. Dat zegt Sarah Krabbe, onderdirecteur van SBB. Dus hem gebreken taki, een houtsexport jaarlijks de goed voor een x aantal miljoenen. Maar doordat 10% ving, Elasio Roma en Abusi worden gekapt ongecontroleerd, dat koef kafisatie kan door het in a kwestie die zie. Je leest tekening en volvo. Dek. De Alabakru de Algemene Beveiliging en Ontwikkelingspartij ABOPTAK, de neem grap. In 11 van haar 12 resortbesturen hebben ze al geïnstalleerd. Dat want taki, de maar ready. En we hebben het over Paramaribo. En als je het niet weet, Paramaribo heeft 12 resorten. Dus in de resort voor Paramaribo, ABOP de actief en de danga play. De man begint city center poti in Latour. Dat de man installeerlijk eerst dan is op tak Latour nou een boom tranga kern. Ja, pont buiten, Latour, Beekhuizen, Livorno, Flora, Bagdad. Dat nou wel gelegen.
Dus hier Paramaribo aboptak den de actief. Volgens partijvoorzitter Biggie Bravo, MBA Master Business Administration in liep den titel weg. Ronnie Brunswijk, dan zal het niet van een leien dak gaan. Dus aan op PPODA, na ernstig, te weten li pokumang dan na pokumang, te weten politiek mang dan na politiek mang, te weten li fayamang dan na fayamang, aan op PPODA, dat na sa Biggie Bravo geef aan zo. Hij voegt eraan toe dat met de installatie van de resortbesturen dat de ABOP meer structuur in het kiesdistrict Paramaribo heeft gebracht onder het motto leven lang leren. Dus de matak tankonimang, thema lerim, tankonima. Dus je moet leven, leren en continu leren en leven. Je sabi toch dat na adecologie. Dat na tapadek. Want tapadek je niet wasan, je leert eruit. Je kan meka sem examen toelezen dat je bak. Je begrijpt samen bedoeld toch zo. Je leest haar tekening en volvoer. Deze nieuwe leden zijn bewapend met de visie, het programma, de strategie en de verworvenheden van de ABOP in het verleden. En de geel-zwarte partij maakt zich dus op om in Paramaribo hun best te doen. De matakingba ano PPODA nee na ernstig dende. Je leest haar tekening en volvoer. Tapadek. En dan met bad alles maar penda mooi. Evernesi. Hamilton, de man tap Canary, Utapal, nanga de man zijn schwen dat pe John potek wan duik na pas kutai te kom met de haiki si mooi boy de scout to say drea surveillance dat pe uda ai wel im geberiken taki corona levert bijdrage aan visserij managementplan want im geberiken taki de visie deja maar uno kan karden kom go kisden we fugo kisden dem sap takwe wap de vergunning want dat is taku na vergunning de visie kategu taku de illegal nee ark is luister hoor ik begrijp en verstand. Coroniaanse vissers en andere betrokken in de sector. De man levert een bijdrage voor herzie a visserij managementplan die bij City Center 2014-2018. Want dem go stel en blij, stel aan nukkelaar switch naar een hara trottelbody van visserij sector pot Bundesliga. Onder leiding van aangetrokken consultant Sonja Carillo worden data verzameld en dat de mij gona van de man pakatori aan voor zorgen dat een visserij managementplan ko City Center up-to-date voor upgrading. Want is dat af en toe je bief update je telefoon wanneer het zo je bief update een visserij managementplan toe. Je leest haar tekening en valvo. Tapadek. Henk Bernice Peneu, gepensioneerd commissaris van politie, wordt woensdag aanstaande met staatseer begraven. Arkisie, luister, hoor, kijk, begrijp en verstand. Hij overleed op 15 juli jongstleden op de leeftijd van 83 jaar en de uitvaartplechtigheden zullen plaatsvinden in de grote stadskerk aan de Steenbakkerijstraat en de begrafenis vindt plaats naar Marius Rus en Utegikba. Marius Rus, if je rij komt dappen, rij netjes, oké, zo je gwa probleem, oké, zo. Je leest haar tekening en volvo aan een ieder die hem de laatste eer wil bewijzen dat wij actie voornemen deel naar de rouwplechtigheden met staatseer. Van deze plaats uit condoleren wij de nabestaanden met het verlies van deze grote zoon van Suriname. Decologisch bekeken. We die zien. Ben de decoloog. Afgestudeerd van decologisch faculteit. Gespecialiseerd in die decologische wetenschappen. Master in decologie. EGG, gecertificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig, gezellig gezegd, in UAG-programma. Tapadek.